Barbara. Goedendag. Hebben ze u op de knieën gekregen? Ja, aan het onkruid trekken, hè. Maar je toch weet niet dat op deze manier, hè? Je weet dat ik dat niet met pesticiden wil doen. Nee. En ja, dan ben ik dat allemaal maar één voor één aan het uittrekken. Dus jij kent daar meer van, hè. Je gaat mij helpen, hè. Ik ga je erbij helpen. Prima. Heel simpel. We gaan eraan beginnen met onze borstel het vuil weg te keren. Oké. Okay. Daarna gaan we gebruik maken van onze krabber voor de onkruid uit te krabben. Ja. En als je zegt van het lukt nog niet, dan nemen we de brander. Ja, want branden, het voegenkrabbers, ken dat eigenlijk niet. Ah, dan gaan we je dat tonen. Prima. Dan gaan we je gereedschappen halen. Prima. Dan gaan we eraan beginnen. Dan stop ik, hè. Ja. We gaan beginnen met de borstelen. Ja. Vuil of vuil wegborstelen, zie je? Ja. En dat had ik beter dus ook eerder gedaan. Dat had je eerder gedaan, elke week. Dan had je daar geen probleem mee. Gelijk we donderdag veggie-dag hebben, gaan we vrijdag veegdag houden. En correct. We vegen allemaal dat ons, is het, ja. Oprit. Daar heb je al veel uitgepakt. Wat nu nog staat, dan gaat je makkelijker weg met die voegenkrabber. Daar gaan we de voegenkrabber voor gebruiken. Okay. Goed. Dat is een voegenkrabber. Ja? En dat een voegenborstel met ook een voegenkrabber. Oké. Okay. Goed. Deze gaan we hiervoor gebruiken. Het is een heel smalle voegen tussenuit, dat een onkruid sneller eruit gaat met ja. Wortel en al. En de borstel? De borstel is eigenlijk voor je bredere voegen weg te borstelen wat je in het begin gaat doen. Ah, dus dat is eigenlijk eerder voor op mijn terras om, ja, mijn, ja, om ja. De bredere. En dat haakje? Dat haakje, dat dient eigenlijk niet voor deze voegen, maar voor bredere voegen. Ah, dus ook weer voor op mijn terras. Dat dit voor op mijn terras, dat dit voor meer. Hier. Oké. Okay. Dus je gaat nu met de borstel daar overheen gaan. Ja. Goed opduwen, hè, een beetje. Ja, ja. Oké. Okay. Ja. Ah, ah, daarvoor is dat haakje wat ik hier zit eruit gedom en dan trek je het weg. Zo ja. En terug met de borstel. Doe goed doorwrijven. Voilà. Kijk eens wat allemaal wegspringt. Het verschil is echt wel groot, hè, met daarlangs. Ja, ja. Ja. Je ziet het, hè? Ja. Kijk eens wat het verschil tussen dat en dat. Super. Dat is dus veel beter dan wat je daar deed. Hè. Dus we hebben ook een gasbrander. Dat gaat er ook bij. Niet zo efficiënt als uw voegenkrabber, omdat de gasbrander eigenlijk het bovenste gedeelte wegbrandt en de wortels blijven steken. Dus onkruid komt sneller terug? Onkruid komt sneller terug dan als je het met de voegenkrabber, daar trek je de wortel al uit en hier blijven de wortels erin zitten. Okay. Zij daar heel voorzichtig bij, want het is een heel gevaarlijk hoedje. Het is gas. Doe maar goed naar achter. Oké, en op een steentjes, daar moet ik iets anders doen? En de hark gaan we heel simpel over uw steentjes harken, dat een onkruid meekomt en dat die eigenlijk verstoord wordt. Dat de contact met wortel en grond weg is. Ja. Alsjeblieft, Barbara. Merci, Bernard. Ik heb heel veel geleerd. Ik kan voort. Ik veronderstel dat er nog veel meer te leren valt, Bernard. Er valt nog veel meer te leren. Op de site van Veld kun je alles vinden. Pesticidenvrij, ecologisch tuinieren. Daar wordt lessen gegeven. Ja. Goed? Merci. Dag.